Het is manje 6 oktober. Dit is de Sportcast. Mij on tafel de technisch manager van SC Cambuur, Lars Lamboy. Lars, je hebt ontzettend veel geld verdiend voor Cambuur. Echt miljoenen. Maar wie van de twee gaat nou het meeste geld opleveren? Is dat Sjeusstrand of Bouhoef? Moet ik kiezen? Ja, je moet kiezen. Bouhoef. Roelof? Ja, aanvaller verdient meestal Sjeusstrand. Bouhoef. Geusstrand. Jongens, we hebben weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Het zeggen toch niet dat SC Heerenveen in een hele minnenwedstrijd punten verliezen zou. Chin Excelsior, maar doe in niet wie derde knal van Sam Kersten. En Cambuur had toch een 3-2 overwinning op Emmen. De beste competitiestart eer. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Vreselijk, wat dit Luc Brouwers in de fout in minuut 11. Och. En Excelsior profiteert maximaal. Romano Postema maakt het voor FC Emmen de 0-1. Sterk bij de 0-1, maar binnen 2 minuten is daar alweer de 1-1. Het antwoord van Remco Balk. Ja, panel! Hij jouwt een penalty! 2-1 bij Sportclub Cambuur Chin FC Emmen. In minuut 54 is het Remco Balk. Vriendenweekend 2 keer. Chin NEC 1 keer. En wat doet hij Chin Excelsior? Dylan Vente! Ja! Nou, troffen bal in Cambuur, tuurlijk. Bal voor! Oh, Schembera! Komt er een schot? Ja, er komt een schot! Ja! Sam Kersten! Goeie genade! Wat is dit? Sam Kersten! Wie rost die bal van een meter als 24? Steven de Kruising! En hier aan tafel Andor Faber, waarom van vakantie, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en nogmaals de technisch manager van SC Cambuur, Lars Lamboy. Lars, mooi dat je er bent. De vorige keer dat je er was, had ik allemaal hele flauwe grapjes. Ga ik natuurlijk nou niet weer doen, want ja, je bent echt de meest succesvolle manager van Cambuur ooit, hè? Ik ben het alweer vergeten, hoor, de vorige keer. Ja, nou, ik ga er geen grapjes over maken. Naast jou zit Roelof. Daar kunnen we wel grapjes over maken. Dan weten we dat. Ja, die goal van Sam Kersten, Roelof. Ik vond het mooi, hij had een Ten Napeltje en een Hugo Walkertje. Hè? Komt dat schot en daarna goede genade. Dus dat was voor Willem. Ja, Hugo Walker en zo even krijg Ten ik Napel. maar even... Hugo Walker, nooit van jij, Hugo Walker. Even ten Apo sowieso natuurlijk wel. Elke niet wel, maar inderdaad Hugo door. Walker, wie komt dat schot? Nou, Ja, die Dennis zat Bergkamp, gewoon in. echt niet zeer vrij. Ja. Had ik persoonlijk anders gedaan. Ja, Hugo En dan Walker. maken we er een einde aan hier in Waalwijk. Ja. Maar goed, Dook is er nog wel, toch? 0. Nee? Hugo Walker niet? Nee. Oké. Nee, beste commentator bij Studio Sport. Wat is dat, Lars? 37. Dan maakt de doos in. Ja, oké. Ja, we kunnen Ja, het Fries van, hè? Dan zou je dus van, we kunnen wel beziekje in het Friesk. Ik ga het proberen. Oké. Maar dit verstond ik. Nou, beziekje, dat is al een heel lastig Ja, beurt. mooi, ja, Maar dat is zeker. dan keurig. Proberen, ja. Maar nog eventjes, die keeper van Excelsior. Ja, nou, Doe je een piepje neer, hè? want ook moest het een fout van de keeper, zou dat toch? Ja, die Ramon? fout van de keeper. Nou, Fout van de keeper. nee, hij wie echt heel hut. Oh. Hij wie echt heel hut. En dan zit ik zwabber in. Ik hier wel eens, dacht ik eens, misschien hier niet hem hek in, want hij wie net helemaal geleerd. Zo, gaan we nou kritisch zijn over het schot van Kersten. Maar wat een goal, man. Jongen. Echt, dus 4 waren de slechtste wedstrijden van dit seizoen. Echt, het wie net om oor te kleuren. Ja, en dan trek je hem toch over. En ik heb begrepen, jongens, de technisch manager van Cambuur had de wedstrijd echt zoen. Nou, wat vond jij van de slotfase? Nou, die heb ik dus net niet gezien. Ik dacht, was op minuut of 5 dacht ik ga lekker naar boven. En toen keek ik nog even in bed en toen stond het inderdaad in één keer 2-1. Ja, bizar hè? Echt heel bizar. Jongens, we zijn er rond tafel, want we zitten werkelijk grootvol binnen een heel soort sjoggersvragen binnen de binnenkamer. Allie even die, Lars. En dus eerst maar de stellingen. We beginnen met Roelof. De beide boetespelers van Cambuur zijn allebei de beter als die van Heerenveen. Nee. Willem, Nicky Soeren is de perfecte vervanger van Daan Visser op het middenveld van Cambuur. Als er in het ritme komt wel. Ja. Andor, mijn beste vriend, Mark Diemers, is de beste speler van de KKD. Ja. Ja. Lars, als Mark Diemers zo doorgaat, dan speelt hij toch hem hier gewoon in Ljouwert. Dat zou heel goed kunnen. Ja. Roelof, Sam Kersten maakt dit seizoen minimaal 2 doelpunten. Nee. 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 Dit is het. Ja.
Oké, Andor, mooi goal van Sam Kersten, maar wie gewoon een poedel van de keeper? Nee. Nee. Willem, als de Friese vlaggen in het Abelense stadion hing je mooi, dan maar de Nederlandse vlaggen hing je in het Cambuurstadion. Ja. Ja. En Lars, de laatste is voor jou. Als we dit seizoen net promoveren, dan luidt dat in elk geval net om mij. Nee, Nee? dat is het niet aan mij. Dan ligt het niet aan jou. Nee. Maar goed, Eetje Rijnen, Fouke Boy, Gerard van der Belt, Marcel Keizer, Peter de Roo en natuurlijk Sietse Westra. Allemaal prutsers. Ja, nou ja. Geen Ian die zo succesvol is als jou. Nou, volgens mij zijn we nog niet gepromoveerd. Nee, maar Maar succesvol is het natuurlijk sportief en financieel. ja, ik heb het vooral over financieel. Oké, ja, financieel is het goed gegaan tot nu toe. Ja, wat doet nou oors? Ik weet niet wat ik precies anders doe, maar blijkbaar halen we de goede spelers. Ja, maar wat is de succesformule? Want dit is geen gelok. Best toch zo'n bikkelhudde onderhandelaar om tafel? Nou, niet per se. Ik denk dat het vooral gaat om mijn achtergrond de scouting. Dus het gaat er wel om dat je de juiste spelers aantrekt die passen bij de selectie en bij de club. En die hadden dat toen, tot nu toe met het team wat we daarmee hebben heel goed gedaan hebben. Ja, want we weten nu allemaal waarom RKC jou niet wilde laten gaan, hè? Daar zijn we nu wel achter. Ja, daar waren jullie wel sceptisch over, toch? Of niet? Ho. Ah, oké. Jullie? Arjen. Ja. Dat is maar eentje sceptisch over. Laat het even Maar duidelijk even zijn. jongens, ja, mea culpa. Even een lijstje jongens. Benjamin Pauwels naar het Spaanse Leganés voor Ja, je weet dat ik geen bedragen ga noemen, dus dan Andor, mag je hoeveel? proberen. 1,2. 1,2. Brian Nieling naar Modena en Jochen Ton. Ongeveer, Plus bonussen. ja. Dus Plus dat kan nog bonussen. meer worden. Milan Smit naar Go Ahead Eagles van meer dan 1 miljoen. Inclusief bonussen, ja. 3,1. Tijdik Merceren 3,1. Nee, Oh, ik tel eens optellen. op erop. Oh, ja. Ik tel alleen mee. Tijdik Merceren naar Grains. 6 ton. 6 ton? 3,7. Ja, ongeveer. Ja, ik zie een goedkeurend knikje van Lars. Maar Baouf, die gaat alle records verbreken. Nou ja, dat is altijd lastig in te schatten. Hij heeft een goede start gehad en hij heeft een goede leeftijd. International van Marokko 120 is ook goed op het WK. Ja, maar dat doet hij nou mooi, hè? Het WK onder 20. Ja. In Chili. Ze woont van Brazilië en van Spanje. Ja, Lekker in verloren. de basis. Alleen van Zeker Mexico. naar basis, verloren van Mexico. Maar toen hebben anderen ook de kans gekregen om te spelen. Ziet hij op de bank. Jouwt alleen nog maar Ron hoe goed dat hij eigenlijk is. En nu moet ze tegen Zuid-Korea, vrijdag. Ik Oké. weet nog, Lars, dat wij op de training bij het veld van Dijnem stonden. Dat was voor MVV. En toen hadden we het er zo over. Ja, Baouf die gaat weg. En toen zeiden we zo, ja, Marokko met Spanje, Brazilië in de pool. Nou, met een beetje mazzel is hij er tegen de Graafschap weer. Ja, nee. Maar ik heb de wedstrijden teruggezien. Ik moet zeggen dat ze een heel leuke ploeg hebben. Dus ze zouden zomaar eens ver kunnen komen. Dat zou me niet verbazen. Nee, maar Git Baouf dan aan zijn... Maar dat hij voortgiet, dat is eigenlijk geen vraag. Het is meer de vraag is van op welk moment. Maar hij is Zo er hij- krijgen. Ja, oké, maar als hij hem zou ontwikkeld en hij liet hem met goed zijn op het WK. Zo is er een mogelijkheid dat hij van het winter al verkocht wordt? Nou, wat mij betreft niet. Ja, maar Dat dit is is dus die keiharde onderhandelingspositie waar ze dus altijd Nou, over maar dat is ook de ambitie niet. Ook niet van hem. Want hij wil graag zijn steentje bijdragen aan Cambuur om te promoveren. En dan liefst hij ook nog een jaar in de eredivisie. Ja goed, dat hangt er altijd af van welke club komt er. En heeft hij daar zin in? Is het een club die ook kan betalen wat wij zouden willen hebben? Dat weet je van tevoren nooit. Had hij iets van een gelimiteerde transfersom in het contract? Dus je hem een keer vregen wat je hem willen. Ja, alles boven de 2, misschien 3 miljoen is natuurlijk ook boom weg. Dus ja, als die clubs komen, dan is het Ah, simpel. dat wil Dus wel je eens kunt zijn. die vraag is eigenlijk ook Ja, heel maar raar. in de- Want ja, je weet dat er clubs komen met geld. Nou, in de winter is het sowieso niet wenselijk. Want Nee. als je dan nog goed voor staat, dan hou je de liefst selectie bij elkaar. In de winter een vervanger te vinden van die kwaliteit is gewoon heel lastig. Ja, maar dat wordt toch wel eens zijn. En vooral Henk de Jong zei het dan van... Jongens, als bij Cambuur een speler verkocht wordt voor pak een beet 1 miljoen... maar hier we nou in de eredivisie voetballen... dan wie die gewoon 2 miljoen weg. Dus je verkeep je net zomaar een speler van boppen de 1 miljoen in de KKD. Niet zomaar, nee. Dat gebeurt sowieso in heel de KKD maar weinig. Maar promoveer je dan stijgen ze zeker in waarde. Daar heeft hij gelijk in. Ja, maar het maakt het al in niks uit. Hè. Milan Smit van meer dan 1 miljoen. Ik zeg nou... Modena moest ik meer dan 1 miljoen betalen van Nieling. De wie Ian, had dat nou Studio Sport of ESPN wie? Maar die zei, Milan Smit, Ronald Koeman moet hem in de gaten houden. Toen dacht ik wel, Dan gaat het heel dat uit. gaat wel heel hard. Na die 2 wedstrijden in... Ja, in Griekenland. ja. Panathinaikos. Nou Dat ja, zag je die spitsen het ook meer, dus goed. ja. Wat dat Nee. betreft. En meer denk je er nou. Ja. Ja, best verbaasd hoe zijn ontwikkeling. Want sinds toen hij bij Cambuur voortging naar Go Ahead Eagles, toen dacht ik wel, het is een aanmaker. Maar ik vreeg hem jou altijd technisch mij ken op het niveau van de Eredivisie. Hij moest er wel een aantal dingen ontwikkelen. Maar dat wist ze bij Go Ahead ook. Hè? Maar hij heeft zo'n neusje voor de goal waar hij moet zijn qua timing. Hij heeft goed afwerkingsniveau. Ja, dat laat hij zien dat hij dat op dit niveau ook kan. Ze hadden even een tijd nodig om aan te passen. Wat heel veel spelers hebben als ze aan een hoger niveau gaan. Dat hebben ze ook als ze bij ons van een ander niveau komen.
Die tijd had hij gekregen daar. Zeker. Ja. Dus Zit er een doorverkoop op? zeker. Hoeveel? Dat ga ik niet zeggen. Nee, maar meestal is dat toch... nee, nou is het volgens mij 20%, toch? Nee, dat scheelt. Wij mogen sowieso inhoudelijk niks over die contracten zeggen. Oké. Vaak is het een terugverkeep op de winst die Cambuur dan eventueel maakt. Dat Dus zou altijd zijn, ja. Ja. net op het totale transferbedrag. Nee, dus het bedrag wat Go Ahead betaald heeft, gaat er altijd eerst vanaf. Oké, helder. Volgens mij is bij Milan van Ewijk, zit nou trouwens eerst in de Championship, maar die zoen dan naar Wolfsburg. Dat is het 10% op de, volgens mij is dat 20% namelijk. Maar bij Veerman is volgens mij het 10% als die verkocht wordt van PSV. Nee, weet ik veel wat. Dus daar varieert het meestal een beetje. Het is een onderhandeling, dus het gaat over een vaste bedrag, vaak bonussen en een doorverkoop. Het is wel heel hip, zien we er geen doorverkoopbonussen. Dat wie volle meer als 4 tot 10 in voor mijn idee. Voor mij is het altijd al staat in de contracten. Ja, die trofverkeep wel, maar vooral maar die hierconstructies. Wie nevens mij Gerry Hamstra ooit de eerste, maar Sam Lammers. Ja, bij hierconstructie. Nou, daar vreeg ik me op. Zit er bij Ferra X aan? Of ga je daar niks over zeggen, Lars? Nee, daar zit niks op. Daar zit niks dat op. kun je wel zeggen, hè? Ja. Ja, dat is jammer. Dat is wel jammer. Dat heb je slecht gedaan, Lars. Slecht gedaan. Daar gaat je standbeeld. Ja. Nou, als je iemand huurt, dan wil je natuurlijk dat hij iets bijdraagt aan, aan de selectie en aan het resultaat. En dat doet hij zeker. Dus wat dat betreft is het heel goed. Maar nou doet hij het heel erg goed. En dan heb je het liefst ook een optie tot koop. Maar dat was vrijwel onmogelijk bij Liep. Want zijn jongen maar nou al meerdere miljoenen kost je. ESPN zei 6 miljoen. Zit een clausule in het contract, hè? Ik heb geen idee. Dat is aan Lille om te vragen wat ze daarvoor willen hebben. Ik vind dat wel vroeg. Maar toch zoals de vleugels, de stelling, de vleugels van Cambuur ben nou al beter dan die van Heerenveen. Nou, ik vind Trensko nog wel echt beter op dit moment. Maar als ik Heerenveen weer, zoek muziekje in de winter. Moet die verder te hel in. Als nou In de winter. Ja, Nou, als poot het stijf houden, laat. 6 miljoen is, wordt lastig. Maar Ja, maar zoek dat kinderen. Want hij is nou natuurlijk toch Lille verhierd om Cambuur. Maar als er nou een orenclub komt, en in de eigen van Roelof dus Heerenveen, en die lezen dan gelijk een bepaald bedrag op tafel, van Lille, is er dan een mogelijkheid dat Ferra Cambuur verliet in de winter? Nee, in principe niet. In principe niet. Dan Nee, zit het door op een kier. Nee, maar kijk, als Lille komt en er komt een gigantisch bedrag en Lille zegt, willen jullie meewerken? Nou, dan kunnen wij ja of nee zeggen. nee, maar zo dan kan Lille eventueel nog een bedrag mooi nemen. Waar kan Ja, dat zou kunnen, maar dat zou Volgens mij heeft iedereen gebeurt niet zo in vaak. belang maar- dat hij het hier heel goed doet. En dan na een jaar kijken, misschien wil hij nog wel een jaar blijven, want hij heeft zo goed naar zijn zin. Stel, we gaan wel omhoog en hij wil nog een jaar Eredivisie, dan zou dat fijn zijn. Zeker, zeker. Nou, de naam hebben we een paar keer neemt. Heerenveen woont dus met 2 van Excelsior, Roelof. Het wie geen goede wedstrijd. Sterker nog, het wie de slechtste wedstrijd tot nota. Het wie belabberd, het wie beroerd, het wie jammerlijk, het wie akelig en ellendig. Of zoals Robin Veldman zei, onbegrepen. Even jaren. Ik vond ons onbegrepen naar elkaar. Waar we voorgaande wedstrijden wel heel begrepen waren naar elkaar en er doorheen konden spelen. En denk ik op het voetbalgedeelte een dikke voldoende scoren. Hebben we in de eerste helft denk ik een onvoldoende gescoord. Nog even voor mij, want onbegrepen, is dat hetzelfde als slecht? Dat ziet er slecht uit als je onbegrepen bent, ja. Ja, Oh, mooi. het is een Ja, Cruyffiaans. het is wel vaker Cruyffiaanse opmerkingen, moet ik zeggen, Robin. Ja, vind ik wel leuk eigenlijk. Ja, maar het wie net goed, hè? Nee, Zo, het apart is dat zo'n wedstrijd je voor speelt is elke wedstrijd eigenlijk beter dan het sympathie. Behalve bij Feyenoord is er nog een beetje zo discussiëren. Eerste helft, ja. En pakst net meer dan een league vaak, in één keer woen. En nou wie is het echt 4-4 de slechtste wedstrijd. Wie is het eigenlijk toch nog meer kansen krijgt dan het sympathie. Dus dat is dan ik wel bijzonder. En dat... Oude zo'n wedstrijd dacht ik, maar was je meer zwaar. Kom maar goed, speel ik goed. Kijk, zin in Excelsior. Leuk potje, man. Nou kun je eindelijk een keer doorheen knallen. En, Fris en fruitig. Excelsior zit fruitig. er ook wel een beetje bekend om. Dat ze leuk ja, voetballen. die voetballen die je net, maar dat komt in de goal. Maar het wie echt, er zit geen energie in. Het wie in de opbouw, traag. Excelsior koe ik heel makkelijk onder de druk van Heerenveen nu voetballen. Dat wie echt een beetje... Ja, alibi-druk zetten, nemen ze dat dan. Hè? Die voetballen samen makkelijk onderuit. Nee, het liep eigenlijk nergens op. Onder de eindfase werd het wat opportunistischer. Want je zat natuurlijk geen onvallers verder voorin. Een kist alleen nog zeikkist brengen. En Van Axel Dongen is blesseerd, Kurbus is blesseerd. Dus zag ik geen vleugelonvallers. Jermaine Rijssel, maar ja, die liet hij net invallen. Die zit volgens mij alleen nog maar op de bank om eventueel bij blessures nog in te vallen. Maar dat zit op het einde ik, hè, maar die wissel, want ik week in het stadion, ik heb de wedstrijd ook ik zien, en dan kwam de wissel erom op een gegeven moment, ja, wie heel leuk zeg. Ja, de wedstrijd wie wat minder, maar het einde weer leuk. Maar ja, dat wil ik en naar het einde thuis. Ze staan 1-0 achter en er is eigenlijk net echt een plan B, C, D. Het is gewoon plan F. Het is gewoon 2 verdedigers erbij, lengte erin en band smieten. Zij kwamen nog wel in, maar...
Ja, maar Petrov kwam er nog bij, Petrov Sam kwam Kersten erbij. kwam Ja, erin. maar dat is net dat je zit van maar doelpunten gebruiken, we brengen Kersten. Ja, Nou, we maar hadden dat is gewoon de- een voorscherm, maar De kritiek wie voor dat je Veldman nog nou dan maar wissels nog net echt succesvol werd staat, dat vindt hij dan nou wel. Ja, Maar ik weet niet wel, ik denk dat die Kersten brengt voor lengte. Ik denk niet dat hij had gedacht dat hij van 30 meter een bal binnen zou schieten. Dat zei ik. nee, precies. Want nee. naar ouder want Voor we lengte bij hebben het nou. spelmomenten, ja. Ja, want we hebben het nou hoe die hele min eerste helft en dat Jereveen net goed voetballen. Maar naar ouder gaat het eigenlijk alleen nog maar over de knal van Kersten. Ja. Ja, maar Heerenveen moet het toch hebben van hun voetballen. Ja. Ja, als je dan slordig bent aan de bal, dan lijkt het al snel minder. Ja, Rode uit waren we ook slordig aan de bal. En dan lijken we gewoon veel mindere wedstrijden te spelen. Maar ja, beide ploegen die gaan uit van voetballend vermogen. Ja. En als je dan net niet lekker in de wedstrijd zit, dan speel je dan een hele slechte wedstrijd. Nou, ik denk dat het er heel ongelukkig uitziet omdat je veel fouten maakt in de eerste opbouwfase en daardoor niet verder komt. Maar ik vond het geen super slechte wedstrijd van Heerenveen. Nee? Nee. Oké. Waarom dan? Oh ja, dat leg je net een beetje uit. Maar Ja, hij zegt het ook. Maar dat is toch slecht dan eigenlijk als je er onbegrepen. slordig bent. Ja, je kan niet voetballen op de manier waarop je wil voetballen. Nee. Maar je bent nog steeds volgens mij wel bovenliggend. Ja, maar het was zo slordig. Ja, dat het was zo enorm slordig. Ja. En dan gewoon bal, een hele simpele bal, hoe 15 meter die gewoon inleveren waren. Ik toch van Overheem, toch Brouwde, toch Brouwers. Maar jongens, wat zitten we te emel in? Ik bedoel, we hebben het zo'n 8 wedstrijden. Hoe Jereveen fantastisch voetbal, maar nog geen punten. Dit mankeert erom, dat mankeert erom. Dan is het een keer minder. Het kan een keer gebeuren. Maar het publiek gaat in de Polonaise naar huis. Na zo'n geweldige slotfase. Zie je frustratie in dat schot hè, van Sam Kersten? Je pakt 3 punten. Je winnen echt een slechte wedstrijd. Nou, Ja, maar prima. Maar had ik nou net wij over de ben vraag wij- aan. Wij zijn journalisten. Dus wij moeten even geen scorebordjournalistiek toepassen. Wij hebben 7 wedstrijden lang hebben wij hier aan tafel gezegd. Het was best wel goed, alleen ze pakken de punten niet. En nu is het andersom, dus nu zeggen we dat nu ook. Ja, dus maar daar maken we even een er hemel is in. nog geen sprake van een patroon. Het is een incident. Ja, Zat het nee, nou oké, liep. oké, Dus, oké, oké. Ik en wil door mooie punten. Nou ja, maar uiteindelijk was ik net een beetje hopen door die penalty. Tuurlijk. Want, Ja. dat die penalty, want dat wie de vraag die ik stelde, hoe wie het een penalty? Wat vond je hem? Want ik, voor mij voelde al een beetje, ja, Ja, ik vond eigenlijk wel een penalty. ik denk Want nou, hij werd gewoon beethouden. En er gebeurt natuurlijk van alles in zijn 16 meter gebied. Hij waard beethouden. En ja, het is natuurlijk altijd interpretatie van de scheidsrechter. En de injefluiter wol voor en de oorfluiter net voor. En dat is heel vervelend. Want je weet nooit precies van, ja, komt er nou een strafschop, ja of nee. Maar feitelijk, Sjoen, hij werd beethouden. Hij gaat lezen. Ik vond het een penalty. Do? Nou, ik had al gezegd dat ik toen net naar boven was. Of je moet het fragment even laten zien. Maar volgens mij stond daarvoor ook iemand op de voet van... Ja, Dat precies. vond ik interessanter, wie dat reed. Het is wel een bewust momentje om volgens mij iemand op zijn voet te gaan staan. Dat deed hij ook bewust volgens mij. Dat daar leek het weer wel niet op. helemaal. Maar die de trainer van Excelsior, op het algemeen een hele positieve uitstraling. Lacht altijd die man. En die stiet de keer te gaan naar de team. Ja, maar het is een cruciaal moment. Waarschijnlijk weer iemand anders met... Ja, maar ik denk, nou kan ook Nou wel ja, ietsje nee, minder, ik snap toch? wel dat er een soort frustratie is. Want dat hier Robin Steltman natuurlijk, ik bij FC Utrecht. Ja, maar dat snap ik dan ook. Ja, oké, maar dat ging om zijn eigen spelers. Nee, Die ging het over de scheidsrechter. hoe die 8 seconden, dat de scheidsrechter dan fluit het. En dan, ja, of langer dan dat hij 12 Dan gaat seconden... het om Klaverboer. Ja, Dat dan die gaat het net om om, Klaverboer. Ik kom net om de scheidsrechter en dit komt om de scheidsrechter. En dan denk ik altijd, ja, als je echt genaaid wordt, prima, snap ik de emotie wel eens. Maar kom op, dit was toch een discutabel... Je kon een rood geven, je kunt ook geen rood geven. Ja, discutabel moment. En dan gaat dan zo fel erin gaan. Dan denk ik, nou... Ja, maar hij wordt dus wel naaid. Want Nee. wordt er een overtreding voor Joen, dan wordt die penalty net Joen. Nee, dat klopt. En dan, wat Lars zei, dan wint Excelsior bloot het hem 0-1. waarschijnlijk. Ja, maar het wie net een 100% rode kaart. Nee, Dus die VAR komt maar net het op weer de wel een lijn. overtreding. Ja, maar dan kan die VAR net op de lijn Nee, komen. dat klopt. Nou, dus zijn we er toch? Ja. Scheidsrechter iets jammatten. Nou ja, of de VAR. Ja. Ja, maar goed. bij ons waren het Wat een paar, als scenario, dan denk ik, ja... tegen Utrecht krijgen we volgens mij ook een redelijk slechte beslissing tegen van een scheids. En volgens mij was het tegen Jong PSV geen handsbal. Nee. Alleen je wint ze en daardoor... Nou, van de Zander. ja, daar denk ik minder over. Maar Schouder. daar waren wel 2 cruciale momenten waardoor Ja. de tegenstander weer een aansluitingstreffer kan maken. Ja, nog even hoe die goal van Kerst. Ik maak er toch even op waarom. Want hij juichte net echt, hè? Ik voel hem grimietig. Ja. Die gremietig. Frustratie. Maar Sam Kersten die had je er een keer west. Toen wie die mij Luc Brouwers mij en hij ziet je achter. En een hele rustige, poeslieve jongen haast. En ik denk, ik zeg, nou ja, nou krijg ik die foto's en die samenvatting. Ik denk, jemig, een heel open persoon. Ja, nou, er zit behoorlijk wat frustratie in het schot. En hij zegt ik heel leuk. Maar daar had er een verklaring voor. Ja. Even jaren. Ja, dat kwam denk ik, dat komt niet helemaal goed over. Tuurlijk ben ik blij en natuurlijk, ik moet zeggen dat ik het ook niet helemaal door had. Dus nou ja, net als de vorige keer, mijn eerste goal, wist ik niet hoe ik moest juichen. Eigenlijk nu nog steeds niet. Of weer niet. En ik had het niet... Ik dacht, je kijkt lekker boos. Ja, dan doe je wat in je opkomt. En ja, misschien de afgelopen dagen een beetje gefrustreerd geweest.
vanwege de situatie waarin ik nu in zit. Maar ja, misschien is dat dan het eerste wat naar boven komt en juich ik daarom zo. Ja. Ja, hij is frustreerd omdat hij natuurlijk op de bank te Lonnekamer is. En Willemsen krijgt de vakkaart te Jeremai van overheen. Ja, en dat is logisch. Dus Veldman zei naar de wedstrijd, het is ook logisch dat hij gefrustreerd is. En dat is prima. Dus ik vind Sinuus ligt prima. Ik vind Veldman Sinuus ligt prima. En, maar dat hij net weet hoe hij juichen maakt, is toch een beetje onzin. Dat oefen je toch echt op training. Ja, toch? Even juichen. Jawel, kom op. Niet. Even juichen voor de spiegel. Hoeveel doelpunten heb jij gemaakt? Ja. Hoe vaak heb jij kunnen juichen? Geen idee, niet zo heel vaak hoor. Nee? Nee, daar heb ik steeds ook een linie naar achter. Weet je dan hoe het juichen moest? Ik begon als een aanvallende middenvelder en ik zakte steeds uit. Nee, maar goed, dat gaat toch automatisch. Dan stek je de hoorn omheen. En dan ben je toch blij, dan lakerst eventjes. Je doet een koprol en een salto. Op zo'n moment, laatste minuut, hij doet maakt als centrale verdediger op die manier. Denk ik dat hij niet vaak heeft gedaan. Nee, nooit. Nee. Alleen er zal vast iets van frustratie bij zitten. Alleen hij is, volgens mij komt hij terug van een blessure. Ja, een blessure. En 30 is hij zijn basisplek kwijtrekken. Ja, maar ja, dan is het logisch als het goed gaat dat het dan blijft staan. Totdat hij weer zijn kans pakt. En, zag je dit vaak? Ja. 10 goals, Lars, in de keukenkampioen-divisie. Toch nog 10? Ja, Google heeft hier weer eventjes zijn werk gedaan, hoor ik. Nou, dat is op zich niet zo moeilijk hoor. Nee, dat weet ik. Nee. En hoeveel wedstrijden? 125 zag ik. 125. Ja, dat is niet heel best. 12 assists. Nou, kijk eens. Nou, heel goed, heel goed. Middelmaat. Nou ja, ik vind bij 22 doelpunten betrokken. Dat is niet slecht. Dat is niet slecht. Zoveel hebben wij er niet gemaakt in de eerste divisie. Dus Hey jongens, iemand wie heel blied. En dat wie Luc Brouwers. Die wie werkelijk oerel bij belutsen. Hij maakte de fout waaruit Excelsior scoorde. Hij zit op een peel. Hij versiert de strafschop. En hij joeg de assist op Sam Kersten. ja, de man van de avond zitten we dan. Man van de avond. Nee, hij wie echt heel blied, hè, Roelof? Van hij wie gewoon, ja, dat ze dan toch op de volle pomp pakken. Ja, hij wie opgelucht, hè? Of was die quote ik? Nee, hebben we net. Oké. Nee, hij wie wel echt... hij zegt natuurlijk heel lelijk uit bij die eerste goal. En dat wie ik heel lelijk. Wie gewoon zien fout. Die wil gewoon... maar dat vind ik wel mooi. Hij loopt binnen wel spelers. Ja, Willemsen hier met inspelen maten. Nou, dat kies ik zeker in. Maar hij is daar wel gewoon zelfkritisch. En hij had gewoon een goed, helder verhaal wat mij betreft. Hij die de bal gewoon vlot rossen matten. En hij zei naar de voetbal mooi. Ik lag op de grond. Ik dacht, Bert, pak hem. Nee, hij pakt hem niet. Hij pakt hem niet, nee. Hey, Willem Doos ziet dus bij Cambuur Tjen Emmen. En het is echt spektakel. Hè? ADO is uitjoegend, maar Cambuur speelt het mooiste voetbal. Het is een genot om er naar te zien. Zo simpel is het. Alleen nog, totaal voetbal is het nog absoluut net. Omdat ik denk dat er nog iets te volle flaters achterin maken worden. Verleden week zei Geert van Toen van dit Cambuur speelt het mooie voetbal als het voetbal van Jochetje Fjouwer-Zondag. Nou ja, dat is inderdaad een statement. Nou wist ik dat ik net van het hier een Jochetje Fjouwer-Zondag ben. Dus ik kan net alle wedstrijden meer heugen. Dat absoluut net. Maar het is echt weer dat die fouten eruit gaan. Dan komt het echt helemaal goed. Want Henk de Jong zei ik wel eens voor de grap. Ja, ik wil een mooie opzet zien waar even zenuwachtig maken. En ik wil weer een beetje harder dat die wedstrijd dan weer vordert. Want er zit soms wat flaten gezien wat ik gewoon echt net goed. Wat Big Leagues, hoe futrassen van een bal. Doch dat eens een keer. En dat weer wel mooi, want het weet je in Emmen heel goed te zien. Thijs Jansen, die kan op zich wel redelijk prima opbouwen. Het is net als soort van de opbouwer, maar hij kent wel prima. Maar op een gegeven moment denk je wel, we kiezen nou echt al in Veuzild. Dus van minuut 20, elke keer opscoren, wuiven naar voren, bal naar voren en net meer opbouwen. En vanuit daar kunnen we dan weer misschien op de middenlijn opbouwen. En ja, dat komt er heel diep meer in. Dus ik denk echt dat die flatekes eruit gaan. Dan denk ik dat het echt een heel mooi seizoen wordt. Ja, wat hoor ik daar? Telefoon. Verrassend. Ja. Ja. Ik verwacht het net. Met wie hebben wij het genoegen? Ja, hallo met Kik Piri. Kik Piri. Oud-voetballer van zowel Heerenveen als Excelsior. Voor wie was je afgelopen zaterdag, Kik? Ja, ik wist dat die vraag meteen kwam. Eerst ook. Het best voetballende ploeg? En dat was Heerenveen dus? Dat mogen jullie invullen. Hey, maar nog eventjes, we hadden net een beetje discussie hier aan tafel. Vond jij het nou een penalty of niet? Dat getrek was wel echt een penalty. Maar daarvoor gebeurde, ik zag dat niet goed, maar ik hoorde dat in het interview van Ruben van Den van Excelsior. Dat daarvoor ook nog wel wat gebeurde wat niet per se door de beugel kon. Dus volgens mij zat daar nog wel wat aan vooraf. Ja, bij Excelsior zijn ze een beetje over de zeik. Ik maak hem gewoon Vlakslafzeik, die ging op de enkel staan van die centrale verdediger. Hij maakt hem gewoon. Ja, ik maak hem gewoon. Jongens. Verdient dat eigenlijk? Kan dat? Ja, ik weet het eigenlijk niet, jongens. Kan je dan alsnog een rode kaart krijgen? Dat weet ik eigenlijk niet. Weet jij dat, Kik? Ik ben geen scheidsrechter, maar als het een bewustje was. Bewust iemand schoppen, dat is volgens mij bewust iemand kans maken op een blessure. Dat gaat natuurlijk tegen al mijn principes in.
Dus dat moet natuurlijk donkerrood zijn. Donkerrood natuurlijk. Ja, en je hebt veel fysieke ongemakken gehad, Kik. Ben je nu eigenlijk definitief gestopt? Ja. Definitief? Ja. Voor altijd. Ja, dat is definitief. dat is definitief. Van definitief, ja. Nou, in eerdere media-optredens van jou de afgelopen weken liet je de mogelijkheid nog open om misschien in de toekomst nog wel weer te beginnen. Maar die mogelijkheid is intussen gesloten. Ja, nou ja, dat kan je natuurlijk nooit zeggen wat er over een aantal jaar gebeurt. Maar ja, ik heb voor mezelf nu zoiets, voorlopig even niet hoor. Nee, maar ook bijvoorbeeld op een lager niveau, dat gaat dus ook niet meer gebeuren? Dan zou ik echt eerder kiezen voor een vriendenteam met een paar vrienden van vroeger, zeg maar. Oh, terug naar Lak Frisia hoor ik wel. Ja, ik woon in Amsterdam, dus dat is wel fair. Oh ja. Maar een paar van mijn vrienden die spelen bij AFC. Maar ja, dat is dan AFC 3, volgens mij. Ja, dan wordt dan gewoon heel weinig trainen. En dan kom je 5 minuten voor de wedstrijd. En dan ga je het veld op, zeg maar, dat gevoel. Ja. Dat is eigenlijk het mooiste. Dat is eigenlijk het mooiste. Ja, daarvoor ben ik gaan voetballen. Dat ze die hele poppenkast eromheen hangen. Ja, dat hoeft er voor mij ook niet. Maar goed, dat hoort erbij of zo. Ja, precies. Maar dat heb jij ook nog gedaan, Lars? Ja, ook nog in een vriendenteam. En dat is precies dat. 5 minuten voor de wedstrijd aankomen en dan een paar keer heen en weer lopen en een wedstrijdje ballen en dan derde helft. En welke club was dat? Activia. Activia. Ook in het derde? Of, dat is een goede vraag. Je was echt aan het afbouwen. Ja, was echt 5e of 6e klas. Ja, laagst van laagste. Ja. Ja, want tegen Yakult. de reden dat je de reden dat je nu echt definitief stopt, dat heeft alles te maken met je blessures en je fysieke ongemakken. Van mij? Ja. Of iemand anders aan tafel? Nee, van ik weet jou. niet of er nog meer mensen gestopt zijn recent. Nee, dat heeft eigenlijk niet te maken met mijn fysieke ongemak. Ik ben eigenlijk gestopt, toen was ik gewoon nog fit. En eigenlijk ben ik op dit moment gewoon nog steeds fit. Maar ja, voor mij was op een gegeven moment... heeft natuurlijk wel een beetje ermee te maken de afgelopen jaren dat ik veel geblesseerd ben. Voor mij ging op een gegeven moment het plezier van het voetballen en het voetballeven was niet meer in balans met wat ik erin moest stoppen. Omdat je gewoon zo weinig momenten hebt van plezier op dat veld. Zeker de afgelopen jaren. Dus dat was voor mij het laten en het doen van dingen niet meer per se waard. Ja, want je bent natuurlijk de afgelopen weken behoorlijk in de media geweest. Hè? Echt een soort van media-offensief. Ik denk dat er bijna niemand meer is te vinden dat jij nu die het niet weet, dat jij nu ondernemer bent. Dat denk ik ook niet, nee. Dat denk ik ook niet. Zelfs Gert-Jan Verbeek wist het. Nou, als die het weet, dan... Nou ja, dan heb je wel echt iedereen bereikt. Dan heb je echt, want die heeft niet eens internet daar in Dalfsen. Ja, precies. Dus, maar als je niet voetballer bent en je hebt dat financiële ondersteuning nodig, kunnen we je dan ook bellen? Uiteraard help ik graag iedereen. Ja, dat is mooi om te horen. Goed zo. Nou, dankjewel Kik, dat je even in de studio of even in de uitzending wilde zijn. Ja, leuk jullie weer even gesproken te hebben. Succes, Okay. Fijne uitzending. Joe, hoi hoi. Hoi. Lars, je hebt natuurlijk, onnota al een heel soort complimenten gekregen in deze uitzending. Het is nou even tijd voor een kritisch blokje, hè? Ja, toch? Ja. Want, wanneer gaan jullie weer met Mark Diemers om tafel? Oh ja, naar aanleiding van jouw vraag net had ik die al zien aankomen. Ja, precies. Ja, toch? Heb je er zin in ook om over Diemers te praten? Oh, dat maakt mij niet uit. Ik wil over iedereen wel praten. Jawel. Ja, nee, maar jullie hebben, even voor de mensen die het net weten, jullie hebben al jaren een keer een peteer hoor met Mark Diemers. Dat wie oude Simmer, Gerrit van der Belt, wie direct bij. En dat Roenet hield al vlekkeloos, dat gesprek. Said Diemers, want die had je direct om tafel zitten. En iedereen verdient een tweede kans. Zeker. Ja, nee, maar wanneer zul je hem weer met hem om tafel? Dat weet ik niet. Dat is nou nog niet ter sprake gekomen. Dus, hij laat zijn voet in ieder geval spreken, dus dat is mooi. Hij is bij heel veel goals betrokken, geeft veel assist. Hij is belangrijk voor ons. Ja, zeker belangrijk. En ook als aanvoerder in de kleedkamer. Ja, want jij zei ook, een van de stellingen, zei jij ook volmondig van als Diemers zo doorgaat, dan moet Mark Diemers gewoon volgend jaar weer in Leeuwarden blijven voetballen. Maar goed, er zijn meerdere partijen betrokken, ook Mark. Dus het boek is zeker niet gesloten. Nee. Wat ons betreft, en ik denk van Mark ook niet. Want hij komt uit de stad en is een echte Leeuwarder. Dus wie weet. Ja, maar kan jij dan even een beeld schetsen? Want we doen toch een beetje hoor-wederhoor. Vindt Roelof ook altijd fijn, hè? Een beetje de journalistieke kant van dit verhaal. We hebben natuurlijk het verhaal van Mark wel gehoord. Maar wat is jouw kant van het verhaal? Van dat gesprek wat jullie hebben gehad met Mark? Eerst even, want niet iedereen heeft het gehoord. Moet je eerst even uitleggen wat Diemers hier aan tafel heeft gezegd. Nou, leg het maar uit.
Diemers heeft hier vorige keer gezeten. Zei dat de onderhandelingen tussen... corrigeer me als ik het niet helemaal meer... Ik moet ook eventjes terughalen. Gezegd dat de gesprekken tussen jou, Diemers en Gerard van der Belt moeizaam liepen. En dat er ook onder andere gezegd is dat jullie vonden dat hij niet goed genoeg is voor Cambuur. Laat staan de Eredivisie. Zeg ik het zo goed? Wat hij toen bij ons aan tafel heeft gezegd was dat jij zou twijfelen aan of hij goed genoeg is voor de Eredivisie. En dat Van der Belt gezegd zou hebben dat hij het geld wat hij kost voor Cambuur niet waard is geweest afgelopen seizoen. Dat is hoe hij het hier aan tafel heeft gezegd. Dat is zijn waarheid. Nu jouw waarheid, Lars. Nou, ik vind het niet netjes om alweer steeds op het gesprek in te blijven gaan. Want volgens mij is het een beetje achterhaald. Dat bepalen wij wel. Oké, nou, en nu bepaal ik het hier aan tafel. Nee, het is een gesprek geweest waarbij we uiteindelijk tot de conclusie zijn gekomen dat op dat moment niet in gesprek ging om contractverlenging. En van beide kanten zijn daar dingen gezegd en daar zijn we overheen gestapt. Had je het met de kennis van nu je ook weer ziet hoe hij aan het seizoen begonnen is, had je het dan anders gedaan? Weet ik niet. Misschien. Maar uiteindelijk had hij gewoon een 2 jaar contract en had hij de optie om wel of niet te blijven. En aan ons om dan hem daaraan te houden of niet. En nu. Klopt het wat hij hier aan tafel zei? Dat jullie gezegd hebben dat, wat we net bespraken? Nou, we hebben daar gewoon een kritisch gesprek gehad over voetbal en hoe we daarover denken. En ook in de toekomst. En er zijn ook dingen geweest waar hij zei dat het wel heel goed ging. En ook dingen waar we kritisch zijn geweest. Nou, en op basis daarvan zijn we niet in gesprek gegaan over contractverlenging. Maar dat wil niet zeggen dat het in de toekomst niet kan. Nee, maar ik heb wel het idee dat er is wel de relatie tussen Cambuur en Mark is wel enigszins beschadigd geraakt na dat gesprek. Tussen Lars Lamboy en Gerard van der Belt in het team. Ja. Dat is het anders dan... Wat ons betreft helemaal niet, hoor. Nee? Nee. Maar als ik nu Cambuur supporter speelt en ik zie Diemers hier en ik zie jou, dan denk ik, oh ja, Lars heeft dat wel gezegd aan tafel. Diemers. Dat denk ik dan. Denk ik nu ook. Ja, ik ga geen dingen zeggen over dat gesprek. Nee. Maar heb je Ik vind het niet netjes en super onnodig, want volgens mij moet het gewoon hebben over hoe het nu gaat. Ja. Dat is al volgens mij de 5e keer dat het hierover gaat. Denk, ja. Nou, maar ook wel natuurlijk omdat... Kijk, jij zei net ook, Andor... Omdat natuurlijk Mark Diemers ook een van de beste spelers is... en misschien wel de beste speler van de KKD. Als je kijkt naar zijn assist, 6 assists en 2 doelpunten... als je kijkt naar zijn statistieken, doet hij het uitstekend. Ja, absoluut. Ja, ik vind op zien leeft hij het... want hij is natuurlijk ook wat ouder... dat hij nog altijd bij de beste spelers van de KKD jet... belangrijk is, wat Lars ik zei, misschien ervaring in die kleikamer. Het is een echte Ljouwerter. Henk de Jong is heel blij mij, een verlengstuk van de trainer. Dus ja, ik zoek als club, denk ik, ben je gek als dat je net beziek je om langer maar in terug te gaan. Want oors rent hij aan zijn vergezen door uit. Ja. En hij wil blijven, maar dan wil Jim bepaalde voorwaarden. Hij wil een meerjarig contract hebben. Nou ja, en daar zal hij, mijn Cambuur en mijn Lars en mijn Van der Belt en Maarten Graaf en weet ik het, zal hij daar uitkomen matten. Maar, ja. Of ben je misschien wel blij dat je hem van zijn hege salaris al binnen op een gegeven moment? Want ja, hij verzint het natuurlijk... Ja, maar ze van de hege salaris al, want nee, hier rent hij uit zijn contract. Dus dan moet hij een nieuw contract tekenen. Dan moet hij een nieuw contract tekenen, ja. Dat salaris is van en dat salaris is nou inderdaad aan de hege kant. Dus maar hij is denk ik dubbel en dwarswurg. Dat vindt Van der Belt dus net. Neffens, Mark Diemers. Ja. Wil jij hier nog op reageren? Nee, alleen dat we heel blij met hem zijn en dat hij het nu fantastisch doet. Hij is getergd volgens mij om het te laten zien. En hij wil graag met Cambuur promoveren. Ja, nou goed zo. Nou, en dan volgens mij weer dezelfde visie en missie daarin. Dus. Dat is helder. Goed zo. Dan gaan we even naar Daan Visser. Ontzettend te sneu natuurlijk wat er met Daan Visser gebeurd is. Hè? Zien kruisbaan. Wie dit alle kritische noten naar Lars staan. Ik vind het ook al weinig hoor. Ja. Dat valt het best mee. Ja, maar ja, we vinden altijd dat je standbeeld moet krijgen. Dan dus, heb je het gedaan Lars afgelopen jaar. Nou ja, ik wil nou graag even hoe Daan Visser praten. Met jullie goed vinden. Do is de baas, hè? Nou ja, precies. En die komt dit seizoen net meer in actie. Dus maar denk ik in de winter op zoek naar een vervanger. Wij gaan wel kijken of we daar iets kunnen en moeten doen, ja. Ja, maar er zijn wat suggesties binnengekomen van kijkers. Oké. Ja, altijd leuk. Even tussendoor. Je bent in Zweden-West. Ik ben niet in Zweden geweest. Maar wel een delegatie van Cambuur. Dat zou zomaar kunnen, ja. om te zien naar eventuele minvelden. Zeker, ja. Ja, we moeten wel klaar zijn, mocht het... Nee, maar dat jouwt dus wel om dat Jim heeft wel de intentie om in de winterstop een minvelden te hebben. Die positie is nu dun bezet. Ja. Dus als we daar ons kunnen versterken van alle typen kunnen krijgen, dan gaan we daar naar kijken. Ja, transfervrije jongens? Die zijn wel op de markt, maar goed, die zijn al heel lang niet meer in training. Want ja, dat is juist ik bij Vitesse wat het waan kan, want die heb ik
waarom voelen dat ze niet voetbal kennen, ben ook een transfervrije jongens. Dat kan, dan moet het ook weer in het profiel passen dat wij schetsen. Dus daar zullen we afwegen of het een transfervrije gaat. En dat is natuurlijk goedkoper dan de jongen die nog onder contract staat. Ja, maar ik heb wat suggesties binnengekregen. Ja. Via de mail. Marcelencio Essayas. Controlerende middenvelder van Top Os. 10 wedstrijden, 2 goals. Is dat wat? Dat is een interessante speler, ja. Interessante speler. Ja. En wat maakt het hem zo interessant? Een agressieve controleur op 6 die redelijk kan voetballen en nu ook nog scoort. Maar daarvoor heeft hij eigenlijk nooit gescoord hoor. Maar hij begint te ontwikkelen bij ons. Hij krijgt daar mooi speeltijd. Lang geblesseerd geweest ook toch? Vorig seizoen? Weet je? Kan me niet herinneren. Maar voor mij kwam hij daarvoor van Almere City. Oké, maar dat is een interessante speler. Is hij ook jong? Want je wil altijd jong en talentvol. Niet altijd. Nee, je wil toch Mix. Ja, een mix, ja. Maar goed, Ja, moet een mix zijn. Ja, maar dat staat in het beleidsplan. Daarom hebben ze jou ook gehaald. Jong en talent. Ja, maar Dan heeft het team toch nog een contact gegeven. maar daarom hebben ze ook mensen die net als Art en Harry die al heel lang bij de club zitten. Voor de tegenbalans. Dus dat is hetzelfde als in een elftal. Het Oké. verbaast dus net in, want Linte Postumus, vriend van de show, die had hem scout, die had hem hellen. Die had de kijk op. Zeker. Dus Marcelencio Essayas, die interessante jongen. Nog een namme. Nick Twisk van Jong AZ. Liek interessant? Scorend vermogen hebben we gezien in september. AZ heeft heel veel interessante spelers. Ja. Maar van waarvan is het beiden is nou het meest interessant? Maar beide liggen nog vast. Dus ja, dus ze kunnen interessant zijn. Maar of het haalbaar is, dat weet ik niet. En die jongen uit Scandinavië, leidt die ook vast? Die ligt ook nog vast, ja. Oké, en van die drie, waar is dan het meest interessant? Essayas, Twisk of een onbekende Zweed? Je stelt wel vaak vragen waarvan je weet dat je er geen antwoord op kan geven. Hè? De onbekende Zweed. De onbekende Zweed. Goed zo. Nou ja, had ik het dan net weten, dan doen we gewoon een paar sjoggersvragen. Want dan was het net weten hoeveel sjoggersvragen er binnenkamer binnen. En we kunnen onmogelijk alle behandelen. Nee, echt net normaal. En daarom doen we nou een ouderwetse grabbelton. Kijk eens eventjes. Nou, dan komt hij hoor. Deze vraag is van Maarten. Die komt me iets wel bekend voor. Maar ik stel hem gewoon. Is bij Oef echt een optie op size? Ja, staat er echt tussen, jongens. Ja. Die wil iedereen op zijn. Die komt elke week weer om inderdaad. Die wil ook niet op Ik heb hem daar nog nooit zien spelen. Nee, maar... Ik denk niet dat dat een optie op 6 is. Oké, goed zo. Volgende vraag. Ja. Volgende vraag, jongens. idee. Deze meneer noemt zichzelf Joost Bolt. Gaat Cambuur in de toekomst nog wat verdienen aan Milan Smit? Dat zou zomaar eens kunnen. De Goed zo. 10% of 20%? Ja, hopelijk eerst. Als hij een aantal wedstrijden speelt, dan kijkt Cambuur ook nog yield. Dus hoe meer hij speelt voor Go Ahead, hoe gunstig, lucratief dat voor Cambuur is. Oké, dan een vraag van Jeroen. Jeroen, ga je in de winter nog op zoek naar versterkingen? En zo ja, waarom zijn het dan 2 backs en een 6? Die weet meer dan ik. Nou ja, die size, dat is wel duidelijk, maar... Ik ga niet op zoek naar backs, nee. Nee, oké. Dus alleen nog een size. Welke aankoop, geen naam, welke aankoop heeft je tot nu toe het meest verrast? Mooi. Oeh. Winter. Nee, eigenlijk tot nu toe van iedereen wel verwacht wat we gezien hebben. Ja, maar je moet een naam noemen, Lars. Dat maakt deze show altijd zo leuk en Ferra prikkelend. doet het wel... Goed zo, Ferra. Ja, Ferra. Maar dus hij is, en dat vind ik wel interessant, van iedereen wel wat we verwachten. Jullie wisten dat dit erin zat bij Ferra. Zeker. Ja, daarom huur je ook zo'n jongen op basis van zijn potentie. En al daarvoor op derde niveau Frankrijk gespeeld, dat heel fysiek is. Ja, en het is wel een lichtvoetige jongen die beter tot zijn recht komt op de Nederlandse velden. En dat vond Lille ook. Maar ja, dan moet er nog wel eruit komen. Die jongen moet zich aanpassen en het vertrouwen krijgen. En dat was die eigenlijk tweede keus wie achter Saljic van Austria Wien. Nou, geen tweede keuze, alleen we waren al langer met Saljic bezig. En en dat proces waren al best wel ver. En dan wil je even wachten totdat je op een gegeven moment toch wel krijgt dat het niet gaat lukken. En dan moet je snel schakelen. Ja, maar hoe gaat het soms dan? Hè? Want er wien volgens mij een uitwedstrijd. Je wint bij een uitwedstrijd. En daarna ben je hem terugrijden naar Noord-Frankrijk om die wedstrijd te zien van Hichem Ferra. Ja. Maar hoe kom je zo'n jongen op het spoor? Dit was netwerk. Zij werd bij ons aangeboden. Door een zaakwaarnemer. Oké, en dan? Dan komt er je krijgt een naam terug. En dan heb je er nooit van jet, denk ik. Ik had er nog nooit van gehoord, nee. Nee, en dan? En waarom denk je dan van, je geeft wel verder mooi? Wat doe je dan? Hoe werkt het soks? Nou, je gaat kijken of je de data van hebt. Je gaat de video's ervan bekijken. En wat ervan is. En dan kijken of het interessant is om er verder op door te gaan. Dan wil je hem een keer live zien. En dan ga je referentie bellen. Wat voor jongen is het? Dan ga je een keer gesprek met die jongen aan. Nou, en die zijn meteen op beeld bellen. Zei hij van, nou, wanneer kan ik bij jullie beginnen na het gesprek? Toen dacht ik van, die jongen wel heel graag. Dus een goede mentaliteit, goed karakter. En hij kan goed voetballen. Dat heeft hij bewezen toen wij daar live gingen kijken.
Ja, maar toen win je hem echt uitzoeken. Doet je hem live zeggen? Ja. Toen tocht je hem van, deze jongen, die maakt het Cambuur Het sterker. bevestigde wat wij op beeld zagen. Ja. En waarom wil hij ze graag? Ja, ik denk omdat hij met name de Nederlandse competitie zeer interessant vindt. Wij zijn heel aanvallend ingesteld. Veel op de helft van de tegenstander. Aanvallers krijgen heel veel ruimte om acties te maken. En het is natuurlijk wel iemand die graag de bal wil hebben en creatief wil zijn. Dus de competitie past heel goed bij hem. En bij een club met ambitie, die graag bovenin wil spelen. Dus ja, dat sprak hem allemaal aan. Hij is al een jongetje. Wat is zijn... Hij heeft enig idee. Het is een beetje een glazen bol. Maar wat zou zijn plafond wezen? Moeilijk. Kijken hoe hij zich fysiek ook gaat ontwikkelen en kan houden als hij op een hoger niveau komt. Maar met zijn technische vaardigheden kan hij ver komen. Ja, is hij de directe concurrent van Saroui? Oussama Saroui, die bij Heerenveen voetballen heeft? Omdat hij bij Lille bij komt. Ja, omdat hij bij Lille bij komt. Ja, in Dacht principe ik. wel, ja. Nou, ze hebben wel gelijkenissen, maar het niveauverschil van Lille is natuurlijk wel... er zit nog wel iets tussen ons en Lille. Ja, nee, dat snap ik. Maar hij heeft heel veel potentie. Ja. Zeker. Jongens, nog een vraag. Dit is een vraag van Roland. En Roland wil weten. Is nog een poging werkje om het contract van Remco Balk te verlengen? Daar hebben we nog niet over gesproken. Dus kijk, van de zomer wilde hij graag een stap maken. Die is uiteindelijk niet gekomen. En we zullen wel in gesprek blijven met Remco wat hij zelf wil. Ik kan me ook voorstellen dat hij een keer zelf een stap wil maken na zoveel jaar bij Cambuur. Ja, maar we zien toch dat hij nou 16 doelpunten niet maken. Zontje zelfs. Dat hij misschien wel een mooie transfermatje zoeken. Verbaast het hij echt dat die club net voorbij kwam is? Ja, en hij heeft natuurlijk geweldige statistieken over te leggen vanuit zijn positie zeker. Hij heeft gedeeld in de spits gespeeld en gedeelte vanaf de buitenkant, 16 doelpunten. Daar zou je wel verwachten dat daar clubs voor gaan komen. Maar op een of andere manier kwamen die niet. De Hebbo-clubs werd zij zelf, maar net de clubs werd hij hinnewoer. Ja, want dan weer het Oostblok volgens mij Dat toch? denk ik, maar dat woede je net vertellen. Nee, oké. Jullie hebben geen bod gekregen van de club? Nee. Goed, en dan nog een vraag, jongens. Deze meneer die wil het volgende weten. Lars, jouw eigen contract loopt nog 2,5 jaar door. Wie gaat jouw transfersom eigenlijk bepalen bij tussentijdse interesse van de Nederlandse top 3 of de Premier League? Lekker voorbij. Arbitragecommissie, denk ik. Laten we dat niet nog maar een keer doen. Nou, daar ben ik erbij hoor. Dat zal de directie van Cambuur bepalen, denk ik. Ja. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat als heel tijd bij alle bedragen niet krijgt neemt, Nieling, Milan Smit, Mercera, dan zet hij zelf ook wel aardig op een kaart. Dat weet ik niet. Ik denk dat gewoon als Cambuur aan zich heel erg goed doen. En als je erbij dat succes hoort, dan kan je in de picture komen. Maar daar is nog helemaal geen sprake van. Nee, maar Dat is nog een zaakwaarnemer? Ja. Maar er binnen nog geen clubs die het hun melden bij die of bij die zaakwaarnemer. Nee, niet dat ik gehoord heb hoor. Als wel de ambitie om een stap te maken, of dat nou naar 2 hele jaar is dat in contract orient, of misschien over een jaar als de juiste club komt. Volgens mij heeft iedereen ambitie. Dus, Nou, Arjen zit hier al 24, 3 hier. de Dus meeste mensen hebben ambitie. Ja. Precies. Nou? Ja, wat Hij wil wel naar. Primeur? Ja. Omroep Max. Omroep Max nog bellen hoor. Ik laat hem Omroep zelf Max, zeggen, Omroep Max nog bellen. We zijn er bijna, wil je wel presteren. Ja, we zijn er erbij. van Os houdt op. Ja, dat is toch een fantastisch programma. Nou, en ik Dus kan bij namens deze, de omroep spreken. Ze mogen bellen. Iepen sollicitatie dit bij deze. Ja. Goed zo. Ik vind trouwens één ding wel leuk, want dan had ze nou een lotterij, maar die kijkersvragen. Ja, ze willen al erop. Maar dan had ze wel al erop nou. Ja, ik heb een leuk nieuws zocht. Ja, Precies, van tevoren. Nou, Ja, leuk beetje- concept. Ja, leuk concept. Wat ik vind, dat vind ik zelf wel interessant. Geustrand is natuurlijk de opvolger van Pauwels. Die heeft hem al in het voorhellen. Dan gaat het er nou, waar is beter? Hè? Geustrand die kan betere cijfers oorlezen. Ik denk zelf dat ik Pauwels driegende vond. Dat hij meer wapens hier, om het samen te zeggen, als Geustrand. Vergelijk je die twaas? Waar vies je beter? Ja, Paulus die was misschien iets dominanter in zijn 1 tegen 1. Maar ik vind Oscar is dreigender in zijn momenten van diepgaan. En hij heeft een hoog rendement in zijn schoten. Dus ja, verschillende wapens hebben ze. Maar ze hebben wel beide wapens die heel gevaarlijk zijn. En op dit moment denk ik dat Oscar het heel goed doet. Maar die had ook even nodig om aan te passen. Ja. Die kwam van het tweede niveau Die Zweden. best snel. Hij is zeker snel. Ja, maar die onpassing die best snel. Ja, maar sowieso Scandinavische spelers passen zich vrij snel aan. Omdat de cultuur redelijk gelijkwaardig is. Ik zou dan, als ik hem weer middenvelder in Scandinavië Ja, zit. is dat al best. Ja, dat, Welke club?
Daar ga ik Ook niet uit. niet? Nee, Ook daar niet? ga ik niet uit. Jongens, we gaan even naar de quizvraag. En want ik ga hier weer 2 kaarten lezen van Jereveen NAC. En ik zocht ik daar toch even nog een antwoord. Dan heeft geen idee hè, van welke vraag er komt. Krijgt van Meestal is je makkelijke vraag, toch? Nou, ik weer, anders krijg ik geen respons. Nee, bij NAC voetballen natuurlijk Sidney van Hooijdonk. Sidney van Hooijdonk het bij Jereveen voetballen. Van welke club hier de Jereveen Sidney van Hooijdonk? Leuke vraag. Nou, zet hem op. 24 oktober, welke dag is dat eigenlijk? Zullen we ons sneurwijzen, toch? Zullen we ons nu wezen? Al 8 uur jongens. Speelt Jereveen Tuustje NAC Breda. Een kerken, fantastische wedstrijd. Al beter als die wedstrijd in Excelsior. Dat beloof ik je in Bidissen. En je kan kaartjes winnen. Als je met antwoord jou op de vraag van welke Italiaanse club, of mocht ik dat net zeggen, hier de Jereveen Sidney van Hooijdonk doet hij dus in het Abel Enstra stadion spelen. Stuur je antwoord naar sport@omroepfriesland.nl. Zet je adres erbij. Telefoonnummer net. Arjen Bellaton net. Mail dat dus naar sport@omroepfriesland.nl. En dan kun je deze 2 kaartjes, ik nog vaak een prachtige plakken, winnen. En we zullen ze betiert versturen. Maar dat gaat bij Duivels mis. Ja, dat Het is wel in een hoekje, toch? Vak Jochen. Ja, het is meer, ja. Was nou net down? Ja, maar is net inderdaad. Het is de beste plakken van het stadion. Slechte kaart. Zo mooi. Zei je? Ja. Ja, dat is op een vrijdag. Vrijdag? Oh ja, dat is tegelijk met RKC Cambuur. Kijk eens. Nou, dan zou je warm onthaald worden, denk ik. Ja. Vast wel, ja. En vorig jaar volgens mij ook al de beker gehad tegen RKC. En nou weer uit. Het wakker in je weekend, want die Vreeds is competitie en die... Welke dag is het? Is dat al bekend? Nee. Dan mag je me weg. Dinsdag of woensdag volgens mij. Lekker, 2 keer in de week naar Waalwijk. Heerlijk, ja. PSV Heerenveen op 9 uur. Ook Ja, lekker. daar mag ik in. Ja. Keurig. Maar net klaar, hè? Zet Robin Veldman. Nee, Robert Veldman zei, daar klagen we niet over. Het is gewoon je werk. Dus oké, bij deze. Ja, daar je klaag ik. hebt er liever thuis natuurlijk. Ja, dat denk ik. Maar dat hebben we al een tijdje niet gehad, geloof ik. Als eerste De bekerwedstrijd. beker niet. Nee, zeker niet. Roelof, daar was verste mening hoe de Nederlandse vlaggen in het Cambuurstadion. Nou ja, Wie er nou handig van? Eerst en benijd naar Willem, want toen zou ze de stelling Nederlands vlag mag. Nou ja, omdat ik vind dat het heel erg als politiek symbool gebruikt wordt. Maar nevens mij is een Nederlands vlag gewoon een Nederlands vlag. En daar had het even al in mist. nou ja, ik vind inderdaad, ik weet wel wat er al gebeurt, maar ik vind dat die vlaggen nou wel gebruikt wordt vanuit een politiek statement en we dan Nederlands vlaggen maar verbieden. Dat vind ik al heel apart. Maar dan wist waarom die jongens die Nederlandse vlaggen maar nemen het stadion? Ja, zeker, maar dat is de, ja, maar Nou, Dat ze anti-Fries binnen? Nee, ja, want dat vind ik inderdaad nog een oorverhaal, want dat is wie dan weer ludiek. Kun je ook van alles van vinden trouwens, maar... Nou, ik vind de kerst de vlaggen dan net verbieden. Maar Doof is natuurlijk dat de vlaggen misschien naar het stadion... Wat is die punt, Roelof? Nee, ja, die vlaggen zit voor extreem rechts op dit stuit. Er wie een betoging op Malieveld in Den Haag, waarbij al die hooliganverenigingen en clubs uit hele Nederland, van Cambuur tot Jereveen tot Maastricht, naar Den Haag te komen. En daar tonen ze de onderorende Nederlandse vlag. Ik nog een keer die NSB-vlag trouwens, oranje, wit, blauw. Ja, maar dat is een oor. Ja, je hebt nou de Nederlandse vlag. Dat vind ik een heel groot Dat is een verschil. fascistische vlag. En in dit geval is die Nederlandse vlag voor het symbool van extreem rechtse gedachtegoed. Dat vind ik helemaal net. Dat want vind de ik dus de totaal Nederlandse net, vlag- hè? Kist dat vinden, is geen mening, is een feit. Nee, Nee, de Nederlandse vlag is die van Nederland. Verbondenheid, voor En eensgezindheid. In dit geval staat die Nederlandse vlag van die mensen die Voor die protesteren. mensen, ja. Ja, nou ja, maar dat is toch... Ja, de kist wel zitten van... Ja, dat is kijk zo dom als die VVD, hè, die zei van... ja, dit was geen politieke... wat weet ik weer? Een politiek protest. Nee, natuurlijk was het een politiek protest. Ze stonden er al die Nederlandse vlaggen. Ze zijn extreem rechts. En ze gooien het Rutte van D66. En vervolgens gingen die, in dit geval die Cambuur supporters... die nemen die vlaggen mooi naar het vak... en die hingen die reet blauwe vlaggen op. Omdat ze extreem rechtse gedachtegoed hebben. Racistisch, discriminatie, dat zit er al in. Anti-boetlanders. Nou, en dan vind ik het heel logisch dat een Cambuur site van... wij willen die vlaggen liever niet hebben. Dus het is handig van Attegraaf om te zeggen... jongens, neem die Nederlandse vlaggen net mooi. Sterker nog, dat is het enige wat die dwang in. Vervolgens wie in de wol gewoon Ja. meer dan 100 Nederlandse vlaggen in het Dat stadion. is wel wat ik me dan afvreetje, maar ik vind net zo goed wat de mogelijkheden van binnen. Had je nou willen dat die Nederlandse vlaggen net komt, vanwege dit principe, dat snap ik heel goed. Maar je dan denk ik net van zwaar dat die vlaggen niet net binnenkomen. Maar je dan net meer controleren bij de ingang. Geen idee. Succes. Ja. Ja, maar Nou, dat dat kunnen, hè? is bijna onmogelijk. Hoezo? Ze doen ze gewoon in een onderbroek en... Ja, nou, ik is het ook fouilleren. Ik zo, dat is in Engeland, maar ik wil maar iets... Dan wil ik gewoon in mijn cruise fouilleren, hè? Dat is geen probleem. Dat gebeurt al hier. Vielen ze toch niks?
Ja, of een Nee, vlaggen maar dan, maar. En door, jongens. Ja. En Door? Ja, oké. Hoezo en door? Wat is dit nou weer? Dit is net het podium om... We het punt, we het onstipt, daar is die punt maken Ja, daar is en weer door. een- Dit is net het podium om daar Lars denkt wel lekker nou. een Kom ik oerel trots te makkelijk praten. onder Ik ben het met de Andor eens. Nee, maar dat jij toch ik bij Ja, voetbal? nou, we hebben het nou onstipt en het stiert net in verhouding om weer een kwartier van de uitsturing tot te We praten praten. nou 3 minuten door. Ja, maar bij wie ze van. Oh. Goed zo. Jongens, we moeten het natuurlijk ook niet hebben over rechtstreekse promotie. Dat is natuurlijk allemaal nog veel te vroeg voor. Hè? Rechtstreekse promotie, laten we het daar absoluut niet over Maar hebben. stel ik nog niet een excuus aanbieden. Want ik bedoel, Moet ik mijn excuus opbieden, Alver? nou ja, Dat maakt u zeker al heel vaak. dankzij dat kan bij de eerste periode winnen, Soer. Ja, maar goed, ja, ik hier net verwachtte dat ze het eventjes... dat ze punten lezen litten zoen in Willem II. Maar het hier echt kind in de eerste periode. Tjin ploegen als Jong FC Utrecht, Jong AZ. Het wie de relatief makkelijkere chinstanders, op papier dan. Jong PSV. Nu komt de tweede periode. Ja, nu krijg je de echt stevige chinstanders. Maar dat begint komende sneur nou met de Graafschap. Maar dan heb je Almere City, nevens mij, RKC, wat we niet correct zijn. Dus de tweede periode wordt nevens mij volle lastiger. Maar aan de andere kant, Henk de Jong die het zijn... Als je 4 keer bij de eerste trein eindig je, dan kies ik hem heen. Ja. Nou, daar hoor ik me dan maar nog vast. Dat heeft hij goed gezegd, denk ik. Ja, maar zo is het toch? Ik wel een beetje, toch? Ja, nou ja. Kijk, op papier zijn er misschien wat mindere tegenstanders. Maar Jong AZ heeft een hele goede ploeg. Zeker uit is het heel lastig. Jong PSV stond bovenaan toen wij ze volgens mij kregen. Jong Utrecht speelt best aardig dit seizoen. En daarop zouden ballen is het ook niet altijd lekker. Dus ik denk niet dat het een hele makkelijke periode was. Ik denk gewoon dat we het heel goed gedaan hebben. Ik heb nog wel een vraag voor Lars, want er had heel lang Dat komt discussie. goed uit, want Lars zit je. Ja, daarom, dat is makkelijk. Dat is toeval. Maar nee, er had heel lang discussie geweest in de interlandperiode. Kennen we de KKD terugvoetballen litten. Er had Cambuur toen zijn. Nou, laten wij u zo aanbieden van wij vinden het prima dat het terugvoetballen wordt. Dus daarom voetbal is nou een interlandperiode in de Graafschap. Mits wij dan een restige programma krijgen. Want dan kun je dus langer, meer weken kun je voetballen. Maar nou hadden ze dus 4 wedstrijden in 12 dagen aan. En dan krijg je de interlandperiode ik nog. Ja, maar tot nu toe pakt het heel goed uit voor ons volgens mij. Dus. Dan Nou zit ja, hij dus ergens los in het keer. Roda, je zei op een menu die jong, eerlijk zijn, ja, het wie droog, het wie vreet, voetendags terug naar menu naar Roda. Ik denk eerlijk zijn, hier Roda eruit halen, hier is misschien, of letter in het programma gaan, hier ze pakken kent. Want nou zit die busreizen bij, het droge programma, dat speelt het al echt wel mooi. Wat is die punt? Nou, ik zou zeggen, wat vind je ervan? Dat de KVB op deze manier dan indeelt. Maar Sandro programma. Ja, op dit moment werkt het niet in ons nadeel, denk ik. Want we spelen goed. Dus dan is het niet erg om veel wedstrijden te spelen. En ook spelers moeten daaraan gaan wennen. Hè. In het buitenland spelen ze gewoon veel meer wedstrijden dan dat wij doen. Dus ik vind het helemaal niet erg. Alleen ja, kijk, dat je in een interlandperiode speelt, is lastig als je veel spelers kwijt bent. Ja. Daarom maakt ik me wel wat zwaar las. Onkomende sneun. In de Graafschap. Gin, Thomas Galvez. Nee, Behoef. En, ja, Bouwhoeven is bekend. Nou denk ik dat er voor Bouwhoeven wel een heel redelijke vervanger is. Maar Berghout. Bij Berghout, maar bij Galvez vreeg ik mij dat al. Daar is minder vertrouwen in Marsman. Ja. En ik denk nog, misschien is het een optie om Djamoumi op links te zetten. Ik denk, ja, ik viel een beetje dat Marsman het misschien wel wint. Dan denk ik, ja, ik weet net dat maar iets meer wel wat zwaar hoor. Hé jongen. Ja. Ja, maar derde woede jongen natuurlijk. Hè. Ik weet je namen net backs. meer. Die backs, die woeden dus een extra back. Nou ja, dat is het risico van in een interlandperiode spelen. En zeker als je dan succesvol bent, dan gaan jongens opgeroepen worden. Dus misschien gaat het nog wel een keer met een Isham gebeuren, dat weet je niet. Ja, dat is de afweging die je maakt van tevoren. Kijk, financieel is het veel interessanter om door te spelen. Anders krijg je bijvoorbeeld Willem II dan op een maandag of dinsdag gehad. En nou had je hem op een zaterdag. Volgens mij was het een fantastische voetbalavond. Ja. En dan geeft ook andere jongens de kans om zich te laten zien. Dus. En je krijgt compensatie toch? Daarvoor? Nee. Niet? Oh, dat Dat toch? kan me verzinnen, gewoon volle meer natuurlijk. Gewoon kaartverkeer, drankverkeer, eetverkeer, op een Televisierechten. televisie, op een sneun te doen, als op een manje of 10 zit te doen. Ja, je krijgt wel compensatie van de interland, de internationals. Ja, dat bedoel ik. Nee, dat is alleen bij internationals. Je krijgt Oh, die van niet bij Galvez. jeugd. Oh, Nee, dat oké, dacht oké, ik oké. bij Jong Finland, dat die dan... En want meteen Jörg van moest- der Sande is natuurlijk ook international van Bonaire. International. International. Maar hast du ook met hem daar hoe van wat zijn plan binnen in de interlandperiodes? Ja, zeker. Voordat we hem tekenen hebben we daar wel een gesprek over gehad. Ja. Alleen hij is nou niet opgeroepen volgens mij. Hoor. Maar als hij oproepen wordt, in principe get hij dan wel. Dus dan ben je hem wel kwijt. Nou, dat is denk ik in samenspraak met ons wat het beste is ook voor beide partijen. Natuurlijk is hij daar belangrijk voor Bonaire, maar hij speelt daar ook op 6. Ja. Bij ons kan hij doelpunten maken in de spits. Dus nou, dat zal een afweging zijn. Maar Ze zijn ook al uitgeschakeld voor kwalificatie voor het WK, toch?
Bonaire? Dat durf ik niet te zeggen. Nee? Maar Ferra, die zit bij Algerije deels. Kan er ik van oproepen worden? Dat kan. Stel die giet, dan best hem een heel Afrika Cup kwijt. Ik verwacht niet dat ze meteen bij de A-selectie pakken. Aangezien die best een sterk land is met een sterke ploeg. Maar ja, als je door blijft gaan, dan dat zou kunnen. Dat is niet te hopen. Maar als die daar in beeld komt, dan moeten wij dan wel kijken naar een vervanger, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Eventjes de doelstelling, want ik zei helemaal aan het begin van dit programma van de vorige keer wie is nog maar correct binnen. Toen zei dus van, ja, we willen eigenlijk bij de top 4 eindigen. Wat vies nou een realistische doelstelling? Nou, volgens mij van tevoren gezegd dat we top 5 moeten spelen als doelstelling. Maar we hebben de ambitie om mee te doen bij de bovenste plekken. En rechtstreeks de promotie, je hebt daar net bij? Zeker. Ja. Ja, als je meedoet om de bovenste plek, als hij ambitie is, dan hoort rechtstreeks promotie er ook bij. Het is geen harde doelstelling, maar we staan er nou goed voor. Alleen dan moeten we wel vol zien te houden. Mag ik dan nog een vraag stellen? Want dan is het inderdaad hoe we dan aan de bovenste plakken. Maar dan is het natuurlijk ook een selectie bouwt. Dat zou je zelf ook altijd. Ik wil een profiel hebben, mooi jong, wat een beetje trokgroeien kan. Jonge jongens, die me zo heel graag wat oudere jongens, zodat er iets meer balans wie in het hoofdtal. Van die helemaal zijn, dat doen we net. Waarom dan net? Want als bij de bovenste plakken voetbal je wordt, dan is natuurlijk, stel een Anthony van der Hurk in de spits, wel leuk. Want die heeft ondervinding, die weet wat het dwam had. Ja, daar kies je hem dan net voor. Waarom dan net? Ja, dat botst, denk ik. Hoe oud is Boef? Die is nou een jongetje. Ja, daar hoort gewoon niemand over zijn leeftijd. Uiteindelijk gaat het om kwaliteit. En we hebben ook een aantal jongens tussen de 4 en de 29 gehaald. Die we vorig jaar niet hadden. Dat was vooral 30 plus of heel jong. Ik daar meer heb gekeken naar de balans in de leeftijd. Om daar iets meer verdeling in te hebben. En een aantal jongens als Amova 26. Van der Zand is 29. Rick Mulders is 25. Dus we hebben in die zin wel stappen gemaakt. En die spelen ook allemaal. Dus ja, ik ben het daar niet helemaal mee eens. Heb je wel een lijstje gemaakt voor spelers die je volgend jaar wil hebben voor in de Eredivisie? Je gaat altijd van 2 scenario's uit. Ja, 2 scenario's. 2 sporenbeleid. 2 sporenbeleid, ja. KKD-beleid, Eredivisiebeleid. Ja. Oké. Maar die listjes ben al clear? Nee, nog niet. Nee, dat nog net. Dat nog net. Nee, maar daar ben je wel met druk mee bezig. Maar na de window ga je natuurlijk eerst analyseren hoe de window is gegaan. Of de aankopen die je hebt gehaald, of die doen wat ze doen. Of we fout hebben gemaakt, of dat we dingen hebben laten liggen. Ja. En dan ga je weer bezig met de scouting voor volgend seizoen. Ja, in elk geval, het gaat crescendo, dat kunnen we wel zeggen. Want nogmaals, de meest succesvolle technisch manager ooit van SC Cambuur. Had ik het al gezegd? Op basis van? Financiën. Financiën. Ja. Ik vind het mooie stadion ook heel raar. Ja, oké. Het had eigenlijk het Lamboy-stadion. Ja. Goed zo jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En de overdenkingen, je moet kiezen en we komen er niet op terug. En de eerste is van Willem. Arie Haan of Sam Kersten? Sam Kersten. Sam Kersten? Tuurlijk, ja. Och jongens. Roelof. Komt hij voorbij, Roelof? Red, wit, blauw of geel en blauw? Geel en blauw. Geel en blauw? Ja. Andor. Nou, daar komt hij hoor. Marcelencio Essayas of Nicky Soeren? Die Zweedse middenvelder. Die Zweedse middenvelder? Ja, ach ja, waarom ik net. En de laatste is dan van Lars. Lars, takum seizoen. Wordt het dan KKD of Eredivisie? Dan speel ik liever in de Eredivisie. Goed zo. Dat is mannenpraat. Mannenpraat. Maak je dank voor het bijzonder leuk dat er hier is. Dat is mannenpraat, dat ken het. Oh nee, maar Roelof is de deugneus om deze tafel. Dood er net. Ik zeg hem wat inkakt, dus ik denk ik neem die rol even noemen. Goed zo. Na een weekend dan ben we er weer. Dan zit je hier op deze tafel. Enig idee? Ja. El Fenomeno. Het orakel uit Snits. Zeker, Sander van der Heijden. Dat is mooi dat hij er dan zit. Nogmaals, Tiegetank is de wierste laatste heren. Technisch manager ooit van Cambuur. Zien we dat al zijn? Ja, meerdere keren. Graag na een weekend. Want dan, dag.